Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Keram, New Energy Systems, Fennings Wooncentrum, Brandbier, Therme 2000 en Fred Rompelberg Bicycle Holidays. En vorig jaar hebben we hem ook van jou gekregen. En toen had je ook nog een Limburgse link, want je had toen een Limburgs vriendinnetje. Ik durf het bijna niet te vragen, maar heb je die nog steeds? Ja hoor, ze is er nog steeds mijn vriendin, dus... Oh, gelukkig. Ja, ik dacht, zal ik het vragen of niet, maar gelukkig. Kun je een beetje dialect? Nee, echt helemaal niet. Ze hebben me wat woordjes geleerd, maar... Kun je eens wat zeggen? Goh, moet ik wel weer even denken hoor. Wat zegt ze nou ook alweer altijd? Ja, ze had een ander woord voor portemonnee of zo had ze. En misschien weet jij het, maar... Beurs, ja. Oh, is het beurs? Ja. Ja, dat is voor mij een heel ander woord dan gewoon portemonnee. Dus ja, dat soort dingen doe ik ze altijd. Nou, je hoort er natuurlijk op. Zou jij, ik heb een beetje strak getrokken, zou jij hier een handtekening kunnen zetten? Ja. En ze heeft er trouwens nog één, hè? Ik weet hem weer. Wat dan? Koegke of zo. Koeske. Kuske. Vreedzak betekent dat. Kuske. Ja. Kuske. Ik zeg het altijd verkeerd, ja. Vreedzak. Varken. Ja. Dat zegt ze altijd. Lief, hè? Ja, wat een schat hè, uit Limburg. Ja. Limburgse schat. Ja, heel lief is ze. Dat hoor je wel. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Keram, New Energy Systems, Fennings Wooncentrum, Brandbier, Therme 2000 en Fred Rompelberg Bicycle Holidays.